Ekran! Låt ons topranen en Gott kennenlernen. Welkom lieve vrienden, welkom to dit programma Ekran. Dankzij dat u van jou erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en mocht u hier van jou een gezegende tijd hebben. We zijn hier im Lebenswasser Studio en willen van jou de tweede part van Peter Niepels in Geschichte opnemen. Peter zijn eerste Geschichte, de eerste part, waar hij zich bekeerd had, waar hij Belize geboren deed en dan naar Bolivien trekken deed als een kind. En du abwassen deed, ganz in eine religiöse Kolonie, wo hij nicht wist, wo Jesus, wo hij Fried Gottes können kriegen. En dan komt hij hier aan en op einmal komt hij naar in die kerk, wo hij van dort vertalen en hij wordt niet schien, bet hij den Fried Gottes kriegen deed. En de stad leeft hij nu al van 2007, oder so, 7 Jahre. Ja. Aber wat we nu vertelden, weer dat, wat we in een programma te laat zeiden, weer, dat u had een groot accident gehad. Wat passierte? Ik deed een tractorabzetting. En ik had in een parkje melk, maar ik had niet wat feierlijk. Checkte ik den op en dan zei ik dan schaffen, dat brak dat alle armen en kwam alle met te leggen. Ik weer zo applaud. So die weer zo in een tractor, hè? Ja. So wat passiert dat alle? Ja, ik deed een tractorabzetting, om dat roodles neemt, om de gusbieter bedrijven loten. En ik deed ook, ik had in een parkje melk en ik had niet klaatsfeierlijk. Dat ik niet fahren soll. Und das meint wie ein Klimatboy auf. Ich konnte nicht sagen, ich nicht kicken, aber ich konnte in den Park, ich bis ein Ziel abchecken, so das wird alles so bleiben. Und ich hatte noch eine große Preis angesteckt, was da hingerannt dann wir. Und ich fuhr auch nach Schmiede, Gusbieter bedrehen lassen, und ich habe Train, weil die drin saßen. Und mit den Trainern saßen, muss ich an das Rad dürfen, um die Trainern zu kriegen, dass wir, das Rad wie voll Wutter, der Ref wie voll Wutter. Das wir ein bisschen schwer. So dan moest ik dan met opdukken en taub dat een bed. En dan werkt dat alle arm, kwam dat rood op mijn op. En dan naar de oos van de tractor op dat rood op. Ik lichtte unja vast. Wow. So wat wir dan was? Nu vast weer schwer en du, oder wat dat? Du wie kein Mensch. Dat wie am 2. November. De secretario, wat de immer am half Monat, wat du naar office had, wat de farmie, wat je was zijn, de office wie voetst du bezier, die wordt het han krakke zijn, wanneer du was. Aber wie am 2. November wir een hele dag voor die, en wir doen niet. Zo doen we kunnen niet op den half, en ik weer ganz alleen. En ik had de forklift tussen de praat, en de tractor die verstond nog de forklift, en die werd gestrakt. Zo de fanner van de praat, die is boven wieder even als wat er hier on is, die deed er bovenaan, zo de forklift kwam dukt even, zo ik dacht plötzlich, nu komt hij nog op mijn gezicht op, en het even je weet alle, hier on ja de ref. Aber irgendwo gerude aus, wenn die Traktor moven, dat gerude aus rauf von der Ref. En je hebt een tag, der Ref, dat een kleine treiwering, dan hoor ik de bus op mijn bein leggen, dan weer mijn buk los, ik kan waar udem. En du hält dat stil, de forklift stond schroets, aber du blijft dat. Gott sei Dank, dat hält du alles stil. Dat hält er stil. So nu weer die bein ganz, dus die zei zijn buk weer nu vrij, maar die bein weer ganz, ja, meine Beine werden hier ganz bad hier. Und er lernt echt so vornig kram. Hier hängen mir wie ein Teeltun. Da wird 2 Kilo mit was ich dann anschmatern. Und mein Pelvis, wir haben 2 Stellen aufgebrochen. Mein Bauch wird 2, meine Butterblus wird 2, meine Darme wird 2, vom Bein wird 2, mein Bein wird 2. Aber ja, so steht ich da unten nu fast unter der Ref. Nu wird mein Bauch los. Ich kann war Udem. Wir schon mal besennen, die ganze Zeit. Ganz klar. Ich bin nicht Unbesennung geworden. So, was jetzt dann? Ich schrie, jeder fertig, was vorbei fuhr, du wirst die Zeit noch nicht haben vorbei. Ich schrie, jeder fertig an. Ich dachte, vielleicht haft er noch mal werden eine YouTube. Und war das hier. Aber keiner hat bei den Stoffen gemacht, der YouTube. Und der hat können nicht sein, wo du dieses da lässt? Wirklich nicht. Ich wieder hängen, ich hänge den Specker, da wo keiner gesehen hat. Okay. En ik schreef jeder fertig aan, waar keiner halt stil, keiner kan me helpen. Ik had zo'n schrikkelijk zeggen uit de nood. Ik had niet geloofd dat een mens leven kan in zijn grote nood. Dan schreef ik te God. En ik zei, God, wanneer du me niet helpen kannst, wanneer du me niet kannst, meine Weide wegnehmen, dan neem je bloß naar huis.
En dan voel ik wat ganz Besonderes. Ik voel dat van mensen met een schelle voet. Ik sollte zo van ik kramen mijn de rijfje nog maar op mij. En dan voel ik als van mensen met een schelle voet. En ik wist dat we gaat. En hij roert met mij met. Så mina voidio of je stil krakse groot. Och nu har jag en fred. Jag visste att God gömmer att krakse sa där krakse voi oss vad mer där. Dan säger jag God, van du mina heimwars leven schenken vad människan vertalen dat zij kan dat overleven haben. Dat tun Erfahrung als für ernst, darf nicht verloren gehen. Wow, Amen. Und was kriegst du dann aber schließlich halb oder was passiert? Dan, ik dacht zo, ik zei heel zinnig grote noot. Einfach moet ik doen, wanneer ik gestorven is, sowieso. Ik dacht, hostig. Mijn hand plus mank, alle twee mank, onder de ref. Moet ik zeggen, mijn karpa is applaud. Mijn pelvis weer twee steden af, dat ik onder ruim had. So, door mank, dat ik mijn hand mank breng en dat mijn belt opmerken, ruik mijn een achtbaksen te zien, dat ik mijn phone kan uit de fabriek verregelen. En je never gekriegt in de ruit en dat weer niet waar. Het eerste wat ik dacht is, dat nummer phone wat ik de laatste gevonden had, ik weer boezig, ik wil nu weer zijn. En ik wist dat den zijn zwaar gewoon voets en extra darp. Ik kreeg als dat wil den zijn dat ik weer de forces die mij moet komen houden. En dat deed dan, maar ik zag dan ook al voets naar mijn patroon zien nummer. En ze deed dat en dat zei hij wil zijn andere arbeider schikken die mij willen loshouden. En zij kwam daaraan en deed dat rood twee opdukken. Die trekte weer een heel eraf. Maar het rood weer verwoed dat zo, dat weer zwaar en dan ze dat opdukken. En du klaart in je lijn, maar ik zei, laat mij de liggen, zolang bij de ambulance komt. Ze hadden dan al ambulance gevonden, wie al in je weg is. Maar bij den kwamen mucho mensen gaan en stemmen door en kijken. En wat de ambulance dan moet doen weer. En een van die guys, wat de ramstenden keek, die kwam later, was ik im hospital weer. Ze moesten mij dan hostig den buk opereren in de baan gaan bladen. Maar ik kwam zo dan im hospital en dan zei hij door, Peter, ik zag dat als du er nog meer dat rood leest, dat gaat met die weer. Ik zag den vrede God is en die. Man, mij heeft het zo'n vrede. Ik zei, du voetst te God. Want deze persoon wat dat Jezus aanneemt, daar staat wat ik daar goed aan is, dat weet deze video daar te gaan. Want ik had zoveel die persoon gebeten, dat hij een dag wat Jezus kan leren. En nu krijg die persoon zeggen, Peter, ik zag God zijn vrede en die. So ik zei, hier vangt God al aan te schaffen. Hier vangt dat al aan, wat ik dus zie. Want hij mij wil het leven geven. Nog eenmaal. Voedsel dat die alleen heeft, ja. So, wat passiert dan? Die werd dan in een hospital gebracht, stel ik me zo ver? Ja, dan werd ik in een hospital. De eerste werd ik dan voedsel opereerd en ombukt. Die dingen door te fixen. En dan een kartentiet, dan hebben ze mijn pelvis opgeschreven. Ik had 3 plakkers in mijn pelvis. Dan ze die opgeschreven en dan een kartentiet later dan werd mijn bein gefixt. Dan heb ik een plakker even geschreven. Maar dat alle passiert en een kartentiet, ik weer 1 maand im hospital. Ik zei, wanneer het niet gaat was, wie ik ben niet zo hostig war, 3 Tage gestalt, dat ik nu zijn. En 1 maand weer in hospital, dan weer ik nog 1 maand bij een Lieber met een vliegtuig en dan wie ik was, schafft ik war. Wow. Wunderbar, wo Gott seine Wege sind, oder dass er die geraten hat, dass er die Beworte hat. Und diese ganze Geschichte, was er dadurch gemerkt hat, dass sie nur mal verherrlicht waren. Was passiert mit diesen Freunden, was du sagst? So, man ich träge nach der Geschichte durch, was heute im Hospital kam. Hij weer krank, hij weer schwach al, hij weer alle. En du, als hij de midden bezeken, dat is hem midden aanchecken, dat hij beschwimmen, dat hij knutscht door het dan schreef ik eigenlijk naar de nursen dat ik zo naar arm kwam en hij werd dan nog door 24 stunden. En je lijkt dat hij was een beetje sterk geworden en voor dan naar huis. En ik voelde veel den bezeken. Maar hij kon nog gaan en ik had hem veel met hem verteld. Op een dag dan zei hij, ik wil maar om stof worden. En ik zei, dag voet, en hij zei, dit is van een jas. En we willen wel met mij helpen om stof worden, maar dat stuur we op een dorp. En hij voert niet gelijk uit naar dat stuur. Hij voert hier op een linie op deze weg, en dan die weg, en dan waren 3 doen naar stuur. En op het gaan, plus van je wengel je dingen verteld, we hadden niet van dat wat verteld. Op het 3 is wie meest 3 weer, dan zei hij, Peter, ik wil den vrede wat ik zag, wat die had, zoals die nog meer de rijf lees. So nu kwam er 3 van daar, van waar het accident passeren. Ik zei, bekend gaat dat u een verloren zin hebt, dat u hem wel half is. Dan vrouw om de vergeving, nam dat aan. Dat hij die vergeven had. In de Bibel zegt dat,
om vi en zin bekana sig trien för Iraken för jaftans. Aber rollen tun über Backen, aber den Tag käme nicht so weit, dass du für mich zu Gott sehr, aber wir kennen dann mit seinen Kassen. Und er war immer schwacher wegen seiner Krankheit. Ich habe noch viel gewusst, haben viel von Jesus vertellt und von der Bibel gelesen. Und er geleistet, man nach der Hand kam. Einen Ausdenkte nach der ganzen Nacht, immer mit ihm gewusst. Er hat sehr gute Video, und dann habe ich an Röbeln, wo immer das Video mit verschiedenen Speisen, was er mit hören. So wie ich da mit ihm hinansehe, danach sehe ich, dass er der Ahnung konnte. Wow. Das gibt mir so eine Freude, dass ich hier, dass er sich bekehrt hat, dass er wir leben hat. Aber er war immer schwacher. Einmal als ich die Hand kam, die würden mal Besuch haben. Aber er kriegt kurz ab nämlich, er kann dann auch nicht mehr gehen. Er wie all Lichter ganz am Bar in der Kirche. Und er kriegt kurz ab nämlich, und er ging nur an den Arm. Und dann taub er mit seinem Mail, was von ihm was sein, weil er kriegt nämlich, und er will mir was sein. Aber die kam kein Wort mehr rüt. Ich nahm seine Hand, ich klopfte seine Hand und sagte, hey, das ist okay, wenn du mir das nicht sagen kannst, aber hast du den Frieden an die? Hast du den Frieden an die, was du hast? Und dann kickt er scharf dich und drückt an meinen Kopf. Wow. Man, das gibt mir so eine Freude. Und ich kann nicht mehr lebendig sein, das nächste, dann wie er tut. So, nu, als er bei Jesus in die Zeugnis hat, met geholpen dat dit passeren kan. Wanneer we nu denken, dat is Sheikh, hat nu waren duizenden mensen hier in Tsjechië. Eine Frau, wat vielleicht viele haben, als du von der ersten Nacht ganz gesund bist, als du die Geld fällst, als... Ich bin 100% gesund. Ja, ich bin ganz gesund, ich kann schaffen. Ich gehe nicht ganz krass, das ist like, das zu sein, aber wenn ich nicht alles Originalparts bin, aber ja, eben schafft alle Fans, ich bin ganz gesund. Wow. Gleich zu leben. Maar wie dus mensen denken, wat vielleicht ook wat schwer het kunnen, vielleicht wat ook een accident gehad had, maar mensen wat een hunger had naar Jezus, wat moest je deze persoon zeggen? Ik wil zeggen, ziet positief, ja, die steeds kijkt naar Jezus, Jezus heeft alles bedoeld voor jullie, en ziet positief, en laat de circumstanties ram jullie niet alle vertellen, als Jezus ihm bloot. En kijk wat Jezus geleden heeft voor ons, en zijn grote lui, was du aan te zijn, God zijn lui, was hij aan Jezus ihm bloot. Amen. So waar we dat opnemen. Vielen Dank, Peter, für deine wunderbare Geschichte mitteilen. Mochtest du dir auch wieder mitteilen mit anderen Menschen, wo du die Gelegenheit hast? Für nu möchte ich dir gerade sehen, Menschen, und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.